ik realiseerde me van ja, wat kan ik doen? En mijn eerste gedachte was ja, niks. Ik heb een band met de Westerschelde, althans ik dacht dat ik die een beetje verloren had. Ik werd eigenlijk een beetje opgeschrikt door het PFAS-verhaal eigenlijk. En ik nam eigenlijk steeds meer afstand van de Westerschelde. Omdat het niet meer zo aantrekkelijk is. Dus toen voelde ik van, ja, eigenlijk heeft de Schelde hulp nodig. En die hulp gaat Guido proberen te bieden door aandacht te vragen voor het onderwerp. Ja, dat heet ook niet voor niks de roep van de Schelde. Dus het is eigenlijk de Schelde roep wat mij betreft om aandacht. En ik ga beginnen met mijn kajaktocht vanuit Gent richting Antwerpen. En vanaf Antwerpen ga ik richting de monding van de Westerschelde, dus zeg maar naar de Noordzee. Ik zie het ook wel een beetje als een soort ziekenbezoek. Dat ziekenbezoek gaat naar verwachting zo'n 10 dagen duren. Alleen kan hij dat nog niet met zekerheid zeggen. Want hoe het er precies uit gaat zien, weet Guido nog niet. Als jij het zou weten, ik ga varen met de stroom mee. Dus ik stap in mijn boot bij Eb, dus net zoals nu bij hoogwater. En dan vaar ik totdat de stroom weer gaat tegenzitten of als het donker wordt. En dan zal ik een tentje moeten opslaan en dan de volgende dag verder. En zo denk ik er een dag of 10 over te doen. De trip gaat dus uiteindelijk naar de monding van de Westerschelde in de Noordzee. Maar om daar te komen staat er nog een gevaarlijke oversteek te wachten. Ik zal ook wel over moeten steken, ja. Ik denk nu dat ik het leuk vind om te eindigen in het standhuisje van mijn opa en oma. Omdat het daar is begonnen. Maar ja, als ik in Antwerpen ben, dan ben ik natuurlijk eerst aan de kust van Zeeuws-Vlaanderen. Zeg maar bij Paal en Walsoorde. En ik denk dat ik daar ergens oversteek naar Zuid-Beveland, zeg maar. En als je dit dan ziet, denk je van, oh, lekker comfortabel, 10 dagen lang mijn huis? Ja, het is op een andere manier comfortabel. Namelijk dat je heel weinig afleiding hebt. Dus je hebt echt alleen maar de basisspullen bij je. Dus ja, op een bepaalde manier is het wel comfortabel, ja. Ja, eigenlijk moet ik er nog een beetje in komen. En zo zit ik in elkaar. Ook als ik op vakantie ga, heb ik ook vaak geen zin. En dan zie ik er altijd een beetje tegenop of zo, nieuwe dingen. Dus dat is nu ook. Maar ik weet, want ik heb al heel veel nieuwe dingen gedaan in mijn leven, dat als ik straks eenmaal weer zit en alles is ingepakt, dan ga ik weer een beetje landen en dan wordt het een mooi avontuur. Dus ik weet dat ik er zin in ga hebben. Tot over 2 weken. Doei. Oh, lekker.